De tweede dag alweer van de campagne voor de Frieske Top 100. Het wordt alle dagen leuker en gezelliger. En hier zitten we in West-Friesland. We komen in Stiens, we komen in Sint-Anne, we beginnen uit Frenscher en in Sijsberen. Maar we beginnen helemaal bovenin, in Holvert. Ondertussen via het net te stemmen. www.friesketop100.nl. We kennen Holvert zelfs van de Krimp, we kennen Holvert van Holvert aan Zee. Maar daar hebben we het helemaal niet over, daar heb ik geen zin aan. Wij hebben het hier over twee dingen. A. Pieter Wilkes is de artiest van de dag. Wij vermoeden dat er zo'n 30 hier een file is van een pak een beetje kilometertje of 25. Daar zit Pieter Wilkes in. En we hebben het over het feit dat we hier ongelooflijk gastvrij ontvangen binnen. Maar een doos gebak. Maar waarvoor dank Willem Verbeek. Nou, graag in. Ja. Het heeft al stem voor de Frieske Top 100? Nee, net, monsieur. Ik wil de meesten eerst even de komen. Want als die even stemmen, dan krijg je 6 stukje gebak. Even een beetje stimuleren. Nou, hartstikke mooi. Hij is een bluske on mijn knoopjes. 15 knoopjes, wit en blauw. We zijn nu in Frenscher. We staan bij het winkelcentrum voor de Albert Heijn. En er wordt invuld, de top 5 invult. Wat is jouw nummer 1? Mijn nummer is Paardwaarom. Paardwaarom, van Pieter Wilkes. Maar ja, hij mag maar 1 keer in die top 5 staan. Dat weet ik. Maar we hebben er een bijdruk die waar de dubbel is. Ik heb wat hulp van de buurvrouw. Dan weet ik wel wat er op nummer 1 zit. Ja, het paard waarom. Nog een roentje. Ik ben een echte Fries. Hudder, impeteer mij het is. Wij zitten te praten met z'n tweeën over de coronatijden. Dan zei het van ja, ik moest dat nuttig besteden. Ja, en ik heb een heel soort ideetjes gelezen. Ik heb nog voor het eerst een echte ouderwetse langspeelplaat maken. Ah, vinyl. En dat is ons mijn jongensdroom. Wat speelst? De Peerse krokodil. De Peerse krokodil, de Peerse krokodil. Doe kist er maar om tinken, ekkel is een nacht zo stil. De Peerse krokodil, de Peerse krokodil. Hij komt zo uit de hoeken en dan biedt er die in wil. Dit is nou wat ze nemen een platenhoes, Pieter. Daar droom je van. Hè? Ik heb wel eens een vinyl singeltje maken, maar nooit een echte mooie langspeelplaat. En dat is toch het mooiste wat er is. En we nog een nummer van dat laatste album. Ja, Frieske Boerenzon. En dan weet je nog, heel Sint-Anne-parochie. Hier voor de willen. En dan weet je nog, laatste keer. Hier voor het werk. Hier voor de willen. En dan weet je nog. En dit is alweer de tweede dag van de campagne voor de Frieske Top 100. Wij danken alle locaties, werd we zo hartelijk welkom binnen. We danken Pieter Wilkes voor zijn prachtige muzikale bijdrage. Ik alweer die dan voor de eerste een beetje te let. Dat is een verjoen. En morgen de vierde dag. Dan zitten we weer in een heel pad van de provincie waar we nog net west hebben. Bijgelijks de Gordiek. We beginnen naar Wanne, we beginnen Jarreveen, we beginnen Oude Haske en we eindigen in Wergeer. De artiesten, het ziet er goed uit hier, Wijma en Van der Werf. Ondertussen blijf stemmen, www.friesketop100.nl. Graag tot morgen. Omroep Friesland, de Frieske Top.